Merhaba oksijenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden güzel bilgiler ve mesajlar alıyorum. Bugünkü sanatçımızın ismi Marijke Achterbosch. Az sonra sanatçının hem evini hem de evinin içerisindeki atölyesini göreceksiniz. Ja, ik wil je toch bedanken dat we een kijker kunnen nemen in jouw wereld. Kun jij mij vertellen wie Marijke is? Ja, ik wil wel een poging doen. Ik ben 73 en zeer actief nog. En ik ben 3 jaar stadsdichter geweest. Ik ben kunstenaar. Ik heb in 2004 mijn AKI-diploma gehaald. Ik heb 3 dochters. Ik heb altijd hard gewerkt, fulltime baan gehad. En de echte Marijke is de vrouw die de schoonheid zoekt in het leven. Ik heb veel georganiseerd, meer dan 30 jaar in Hengelo op het gebied van literatuur, poëzie en kunst. Want daar zoek ik de nodige afleiding naast de dagelijkse gang van zaken, die toch ook vrij gauw saai kan zijn voor mij. En het doet me altijd heel erg goed als ik schoonheid ontmoet. Dingen die boven de dagelijkse dingen uitgaan. Ja, dat is Marijke. Marijke, ik film even de omgeving. Dan kunnen mensen het zien waar je woont. Want je woont en werkt in je huis. Dus jouw atelier is ook thuis. Als ik zo rondkijk, zie ik ook veel kunstwerken. Maar mijn aandacht wordt eigenlijk ook getrokken naar een werk bovenop je hoofd. Zie ik figuren met rode gewaden. Kun jij mij iets daarover vertellen? Ja, dat wil ik wel. Ik vind het fijn dat het jouw aandacht trekt. Ik heb het in een kringloopwinkel gevonden. Het is handgemaakt, want het is van geschept papier. En het zijn monniken die dus naar de tempel gaan. En in de tempel dus gaan mediteren. En ik mediteer zelf ook. Ik vind het heel belangrijk dat je op tijd en plaats even de stilte zoekt. En dit werk herinnert mij altijd aan het feit dat ik even weer de stilte moet zoeken in mijn drukke leven. Evet, Marijke şu anda bir çalışmasını bize gösteriyor. Çalışması hakkında bir soralım. Nasıl bir çalışma, kendisi nasıl bunu düşündü veyahut da anlamı, amacı ne aslında? Marijke, je laat ons een fotocollage van jou zien. Ik zie ook eigenlijk dat het ook zelfportretten zijn. Wil jij iets vertellen over jouw achterliggende gedachten hierover? Jazeker, en met heel veel plezier. In 2009 was er een politicus die wilde een kopvormtax instellen. Voor iedereen die wat op zijn hoofd droeg. En hij was eigenlijk geïnspireerd, de gedachte kwam voort uit de doekjes die de islamvrouwen dragen. Daar had hij moeite mee. En toen dacht hij die kopvormtax. Maar ik doe ook heel veel met doeken en hoedjes. Ik heb daar heel veel plezier in. In mijn geval gewoon vanuit mijn eigen vrijheid. En eigenlijk is de vraag, moeten we hier nou €1000 boeten? Want dat wilde hij erbij bedingen. Ja, en het blijft gewoon een mooi werk. Het is inmiddels 11 jaar oud. We hebben iets van 60 foto's gemaakt. En deze collage is het geworden. En gelukkig is de kopvormtax niet doorgegaan. Şu anda Marijke bize bir şiir okuyacak. Onu bulmaya çalışıyor. Kendisi çünkü aynı zamanda şiir yazıyor. Ja, ik hou ook heel erg in het leven van verval. Dus alles wat oud wordt en een beetje aftakelt. Zowel voor mensen, maar ook voor gebouwen. En daar heb ik een keer een gedicht voor geschreven. Ik denk wel 20 jaar geleden. Het heet Verval. Ik zal je dragen en behagen. Een vreemde zijn op sommige dagen. Ik zal het lied van de leegte zingen. De dingen buigen als het moet.
We zijn nu op de eerste verdieping van Marijke's huis, eigenlijk ook haar atelier. Laten we eens even kijken wat we eigenlijk allemaal kunnen zien in haar atelier. Als we zo rondkijken zien we dus dat ze ook veel met stof bezig is. Er staat een naaimachine. Ze is ook een kunstenaar die opvalt met haar kleren. Kendisinin deyimine göre yürüyen sanat eseri olarak da nitelendirebiliriz. Aslında bu çalışması şehit olan askerler için de yaptığını belirtti. Marijke, je wilt dat graag laten zien. Ik ben wel benieuwd naar wat het verhaal daarachter is. Ja, dat zal ik vertellen. Dit is een legertrui. En ik vraag me al heel lang af, hoe ziet de kleding eruit van de soldaten die zijn doodgeschoten. Wij zien die kleding nooit, maar het lijkt mij, ik wil er aandacht voor vragen. En dan is dit het volgende. Ze zijn natuurlijk gewond. Ik laat ook even de achterkant zien. Zo bewerk ik een trui. Ik vraag aandacht voor deze jongens die dus sneuvelen. En dit is eigenlijk een vulva. En daar wil ik mee zeggen dat het leven komt uit de vrouw. En soms is het leven te kort. Als je met 18 jaar sneuvelt, dat moet verboden zijn. Dus dit is eigenlijk mijn meeleven met de miljoenen soldaten die gestorven zijn. Dan wil ik met dit kunstwerk. En daar horen de horloges bij, om daarmee de tijd aan te geven. Ze hebben recht op een heel leven en niet op een tekort leven. Dat is dus, daar ben ik mee bezig. Je laat een etiket zien. Wat wil je daarmee zeggen, Marijke? Nou, dat zal ik vertellen. Deze jurk komt dus uit Aleppo. En ik vond hem gewoon in de kringloop. En we hebben natuurlijk ontzettend veel vluchtelingen uit Syrië in ons land opgenomen. En dan moet je nu voorstellen, Aleppo is vernietigd, totaal plat gebombardeerd. En nou beschik ik over een feestjurk. En dat betekent voor mij dat wij dus weer op gaan bouwen naar een feest waar deze jurk kan worden gedragen. Dus het is een pronkstukje voor mij. Om Aleppo niet te vergeten, trouwens heel Syrië niet. Marijke, de doekjes. Je bent zo bezig met die doekjes. Wat zijn het eigenlijk? Nou, zal ik vertellen. Ik heb vrienden uit de verse werelddelen. Maar met name ook Turkije en Syrië en Irak. En de moslimvrouwen die dragen daar meestal van die mooie gekleurde doeken. Met kantjes die ze zelf haken. En ja, die krijg ik dan geregeld cadeau, dat laat ik je zien. En eigenlijk wil ik daar wel een soort vlag van maken. Zo'n vlag in de straat die zoveel blijheid weerspiegelt. Dat hoop ik althans. Dus ik heb ze hier liggen. Allemaal met die kantjes, handgemaakt. En ja, ik word er ook blij van. En hier zie je ook eigenlijk mijn, ja, hoe bij mij de integratie tot stand komt. Met mooie doeken, mooie kleuren. Dus dit gaat nog iets worden. Ik moet nog kijken wat, maar daar ben ik mee bezig. Nou, ik ben benieuwd, Marijke. We volgen je. Ik vertelde aan het begin al dat ik ruim 30 jaar heel veel heb georganiseerd in Hengelo. Nou, dit is een van die dingen. Dit was een briefschrijfwedstrijd. Mensen konden brieven schrijven en de beste brieven werden uitgekozen. En daar is deze bundel uit ontstaan. Brievenschat. En als ik naar nu kijk, 2020, wie schrijft nu nog een brief? Ik beschik over 800 brieven van mijn moeder. Die ze schreef in de periode 1974 tot en met 1984 en eigenlijk tot 2000. Zij ging scheiden in 1978 en heeft zich teruggetrokken en verder een 20-jarig kluizenaarsleven geleid. Ze vertelt mij in die brieven hoe zich dat ontwikkelt. Dat wil ik nog een keer uitgeven in een boek.
Maar zoals ik al eerder zei, ik ben nog heel actief op allerlei gebieden. Maar dat is een hele bijzondere briefwisseling. Ik heb ook veel met anderen samengewerkt, onder andere met Wienand Buursink. We hebben elkaar brieven geschreven. We wonen allebei in Hengelo, we zijn goed bevriend, maar we schreven gewoon dagelijks brieven. Dat heb ik hier ook allemaal liggen. Hier, dit zijn nog allemaal lopende activiteiten, ook met Wienand, die zitten hier in dit postboek. Ja, hier zitten zijn foto's in. Dus tussendoor ben ik ook hiermee bezig. Nou, nogmaals, bij Wienand hebben we bijvoorbeeld de Superhuisvrouw, we hebben een soort feuilleton. Met Wienand in de jaren 90 een vensterkrant gemaakt. Maar dat hele archief ligt bij hem in het atelier. En als ik door mag gaan, ik heb hier ook nog een heel project. Toen ik stadsdichter werd in 2016, toen ben ik alle kranten van Hengelo, zeg maar, we hebben de regionale krant hier en dan heb je de aflevering Hengelo, 2 pagina's. Die heb ik vanaf mei allemaal verzameld, al 4 jaar lang. En daar ga ik een groot project van maken. Het beeld is dat ik de kranten komen allemaal aan een plafond te hangen. En dat je ook eigenlijk eens ziet hoe betrekkelijk alles is. Elke dag staat het vol, dan heb ik het over deze 2 pagina's. Elke dag vol en het gaat maar door, het stopt nergens. En dat vind ik gewoon ook heel leuk om verder uit te werken. Maar goed, ik heb ze in elk geval verzameld. Kijk, dat is Hengelo en dit, hè? Nee, ja, zo dacht ik. Dus dat ligt hier ook te wachten. Ik denk wel, ik stop met alle activiteiten en dan kan ik alle projecten afmaken die ik in mijn atelier heb liggen. Burada da gördüğünüz gibi giyimler, tekstil, değişik işte parçalar, süsler, her türlü materyalları görebilirsiniz. Ja, ik heb ook keramische objecten gemaakt. En dit is er één van. Hier was ik geïnspireerd door een krantenfoto waar een vader zijn kind uit een gebombardeerd gebied draagt. Eigenlijk op de vlucht is. Gördüğünüz gibi burada rengarenk şalları var. Bu şallardan başına mavi şal gibi bir tülbent yapıyor. Kendisi de zaten çok renkli bir kişi olduğu için zaten giyim tarzından da belli. Bu şekilde farklı kültürleri entegre etmiş oluyor. Ja, mooi Marijke, mooie kleuren. Ja. Waarom zijn er zoveel kleuren? Ja, ik hou van natuur, van kleuren. Ik vind al gouden dingen saai en grijzig. En ik vind het zo fijn om wat kleur in de dingen te... Ja, op een of andere manier ben ik allergisch voor grijs en beige. Oh ja. Zie je? Ja. Dat vind ik heel leuk, die ook. Dus ook met vilt. Ja, ik werk daar graag mee. Ik vind het ook zelf wel grappig. Kijk eens, wat mooi. Prachtige kleuren. En gebruik je dat ook als hoofddeksel? Nou, deze minder, deze wel over de schouder. Oh ja. Want hij is te mooi voor... Ja, op het hoofd komt hij niet tot zijn recht. Maar verder gebruik ik bijna alles voor het hoofd. Hè. Ja. Kijk, deze is misschien ook wel leuk. Die heb ik zelfs bewerkt. En daar heb ik opgeborduurd. Daar loop ik ook wel mee. Oh ja, wat nu? Wat nu? Dan loop ik gewoon door de stad en dan heb ik die vraag op mijn buik hangen, wat nu? Geweldig mooi. We hebben het meegenomen en ik ga het gewoon als kunstwerk in de tuin zetten. Ik kan nog niet hebben dat het wordt vernietigd. Oh ja, hij groeit ook. Ja, dat is wel jammer, ja, inderdaad. Is toch jammer? Ja. Is toch prachtig om naar te kijken? Dus ik moet nog even een plekje zoeken. Prachtig. En misschien groeit het wel weer. Het zou helemaal mooi zijn.